Hoi! Vandaag wil ik jullie laten zien hoe ik deze behoorlijk makkelijke strandnagels heb gedaan. Dus laten we beginnen. Nou, zoals altijd ben ik begonnen met base coat, de Essence Studio Nails Hardening Nail Base om mijn nagels te beschermen. Voornamelijk beschermen tegen breken, want ja, eigenlijk geen enkele base coat helpt, zoals je ziet, helemaal tegen het stenen van de lak. Daarna heb ik dit lakje van Miss Sporty gebruikt. Ik heb er tot dusver geen naam op kunnen ontdekken. Maar hij was heel goedkoop en te kwaad. Hij heeft een heel fijn kwastje. Vind ik persoonlijk om mee te werken. Ik hou van brede kwastjes. Alleen ja, hij dekt niet bijzonder goed. Dus ik heb 3 laagjes aangebracht uiteindelijk. Want ik wist van tevoren niet hoe dekkend de acrylverf zou worden. Dus vandaar dat ik zoiets had van, je kan beter een goede basis hebben. Daarbij, ik heb het idee bij mijn nagels. Gewoon hoe meer laagjes lak, hoe sterker ze zijn. Dus dat is ook wel prettig. En toen, om een goede basis te krijgen voor het schilderwerk, heb ik ook nog de Nail Gloss van Rituals toegevoegd. Wat volgens mij een topcoat is, maar dat staat er niet in zoveel woorden op. Moet vaak wel meerdere keren het potje in voordat ik echt genoeg heb om de nagel te bedekken, maar hij werkt op zich prima. En voor het schilderen heb ik een fanbrush gebruikt. Vind ik zelf de makkelijkste methode en dan ben ik met de lichtste kleur begonnen. En die heb ik gewoon een beetje, ja, grof, streperig over de nagel aangebracht. Als je vrijer wil kunnen bewegen, dan kan je natuurlijk ook, en dan de donkere kleur er dus overheen. Dan kan je ook bijvoorbeeld liquid latex, van liquid nail art tape of iets dergelijks eromheen aanbrengen. Ik had gewoon zoiets van, ik zorg gewoon dat ik voorzichtig ben. De ringvingernagel, de accentnagel, waar het strand op komt, is minder belangrijk. Maar again, als het zand dadelijk dan niet goed dekt. Zoals dit dus, dit zand bedoel ik, heb ik van Born Pretty Store en deze heb ik ook van Born Pretty Store. Hele tijd geleden al. Maar goed, weet je wel, als het zand er niet helemaal dekt, dan heb je tenminste die kleur eronder. Dus dat scheelt dan weer. En als lijm heb ik weer de Nail Gloss gebruikt. Best wel een dikke laag. En dan, daarom heb ik een papiertje eronder, heb ik gewoon de zand eroverheen gegooid. Het is gewoon een papiertje, zo'n post-it note met een vouw in het midden. Dan kan je namelijk het gewoon weer makkelijk in het potje terugduwen wat je over hebt. En ik ben graag zuinig, dus vandaar. In ieder geval duw ik het een beetje op de nagel en alles wat je dan over hebt, kan er met dezelfde fanbrush als van het schilderen. Gewoon weer makkelijk vanaf. Waarschijnlijk zal je hierna wel je handen ook moeten wassen als de topcoat en alles erop zit, want het zand komt ook overal. In ieder geval ook weer met dezelfde topcoat ook de schelpjes erop aangebracht. Deze hebben allemaal kleurtjes. Je kan ook realistische schelpen gebruiken. Als ze zwaarder zijn, kan je ze met je vingers doen in plaats van met een marbling tool. En ja, dan is het tijd voor topcoats zoals altijd. Ik gebruik zoals altijd ook weer die van Essence, de Better Than Gel Nails. Om ten eerste natuurlijk te zorgen dat alle acrylverf daadwerkelijk op mijn nagels blijft en er niet ironisch genoeg afwast in water. En ook het zand heb ik met de topcoat gedaan, omdat ik het best wel lang wil laten zitten. Het enige verschil is in plaats van droog, maar erg oranje-achtig zand voor strand, heb je dan meer een nat zand effect. Dat blijft zo. Vind ik eigenlijk wel leuk, want dat past ook wel bij het strand. Zo net die grens bij het water. En ja, ik vind zelf een hele leuke manicure gewoon even lekker snel te doen in de zomer als je eigenlijk geen uur aan je nagels wil besteden. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden om te kijken. In ieder geval heel erg bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei! Dus ja, als je ook wil proberen, die 2 merken, die werken ervoor. En toen heb ik gewoon zoveel mogelijk hobbels en bobbels ingemaakt eigenlijk. En toen gekeken ook mijn nagels.